gaan praten met mevrouw Harriette Melgers. En mevrouw Harriette Melgers die is zeg maar een gemeenschapswerker. Althans in dit verband gaan we in zo'n hoedanigheid met haar praten. Omdat echt mevrouw Melgers de bezig naar de kotak grassroots, echte ghetto volk. Een volk sang nee vind een gelegenheid voor mij zitten toren naar fasie. En dan mevrouw Melgers naar een team is zorgen dat die de ghetto sma voor wie ik is naar Krakabaka voor kan gomorofara in de samenleving. Mevrouw Melgers, goedemorgen. En welkom in een moment in Taki. We weten dat u echt opkomt voor zeg maar de grassroots, als we ze zo mogen noemen. Geen niet denigrerend bedoeld. Maar ja, zo wordt die groep al genoemd. En we weten dat u zich ontzettend en ook onbaatzuchtig sterk maakt voor de groep. We weten voor het laatst nog, heeft u ons dat gedeelte van SZF zo'n beetje verteld met betrekking tot Bazo-kaart en hoe moeizaam dat proces op gang komt. Wat is nu de stand van zaken? Wel, Motaki, die doelgroep voor mij. Nou, we tak kansenburgers. We tak ghetto, we tak kansenburgers. En het probleem zou hebben voor mij begin. Ik want tegen de mama, alla sei, vooral in de uku, sa de shunu, de kansenouders, de man tak ghetto ouders. Met tegen grantangi, met karu mama fouru, alla uma na wa mama fouru. Met tegen een moederdagviering. En drapen is een geweldsituatie baka. We vinden het heel erg voor een president dat alle jaren herhaalt dat de toenmalige regering en regering zijn best doen. We vinden het heel erg met actie president stop nanging. Vooral een moederdag talk. En dan ben je een mooi talk. Want dat is mijn takkie. If me op een man dat gwe, dat if een man want die was en altijd herhaal over een man sa mi be op na visie. Lek onluku sa u kan doen voor deze man, want ane wandel in een veld schreefstrevi. Mi loopt stranang, zo wij doen bekantang om een jaar in Holland, maar mi loopt stranang en mi zet unu dan en mi wang we zetten even gideng stranang volk, vooral de wang sa dene shi. En dus mi vinden abe de wang geweld tegen zo'n moederdag die een vrouw en ook geweld naar een gemeenschap toe. Over Abaso Tori, sami wan hal aan, en een mi wanderen na ungos dong evalueer, ungos dong luku, sana a probleem. Samsa, na mi wan taki lek fabigis mei taki, te ap wan godo, wan beya, vaye taki wan was godo. If ik kaarbrand weer kon, de man in handelen gelijk. De man een luku, soort was godo asori. If na wang sa ikan sani de mij handelen gelijk, zo niet de mij vangen. Samsa, na regering, die regering, na allerlei speki, want me konomo verdoro. Want in een kantak negatief wans, maar je door en doro. Maar met takle speki fasi dat u kan begrijpen, om een lees we klopt na un doro. De dat uno un bos was godo. A heer Baso sani de man bos. Sa de man moest ben do teka was bekijk, soort was of na dogla wang of zo, dat je leien na fa. Ja. Want sami ontdek, mi no hoop bisma bel mi dat nat mina NDP te tak initiëren you na Brunswijk initiëren. Mi tak algemeen. Als gemeenschap werken. Een bos, een vernietig, een heer zorgstelsel. Baso. We hebben accidents maken voor universiteit. Lijkt dat doen een onderzoek over wat Baso ontstaan. Zijn sociale zaken. Het is heel belangrijk. En ik ga naar va, omdat we kies klaji en we jepi. En sa unu edu nou, if u abba probleem, we karen sociale zaken. If u abba een probleem, dat bij de alasse, charinga DC Noord. De man tegen me, mevrouw Melgers, de imgo na sociale zaken. Ik zeg, no, ik want de na DC Noord. Like als je een vrouw na bere, kan kies baby, maar na abba bezet vee karta.
Want amus sapsa epsa in het territorium. In een burgervader. Zodoende met Chara dame alla say. Me want tegen des massa tek gegevens voor a dame. Unu dwing. Me no wan kara vrouwening. Maar me kar alla lanti. Principe me go. Me tegen de unjim drisma. Do ka redding. Om bij des mas sabing. Desma Sabaveld. En desma sa de tek gewoon post. Dat nou want een probleem toe. Dus los dat de man bossa godo. De man zijn desma sa kan pota godo bij één. De pot de na osso. Enkele de. De man tek alla dolsma voor doe aroko. Sami geef aan. Dis na uno. Musor omelezi me sore. Sa a foto die zo in. A foto eigenlijk regering moest dit jaar, dat UNO, lekker gemeenschapswerkers, want we doen ook al een hele tijd, dat we die richtlijnen van de van de overheid hebben, dat die kan komen in aanmerking. En nu, die COVID komt, dat we actie, regering, kon naar deze man. Want UNO is dwingbaar. En leveren we op basiskaarten, zonder dat deze man gaat naar baas ook gemeentelandsweg. En die los me e bel dat ja des matak de nama geen papieren, dem dien opnieuw in dat want dat het kost money. Dat u go drapen dat u shisep sa. Wan bus no mode. In a bus a heer kondre e poten papieren in a bus. Dus a bus disi mevrouw Margres hoe kan vast maar pistool dis moro fini in a bus disi. Dus man die wou kunnen aanmerken voor basokarta, moet potiding gegevens in ja. document. Ja, maar nou want trari gekom BZV we kon Johnson en tapu. Ja. Maar jade man moest poten. Si pali wini, alla man na one bus de moest poten. Oké. Da a tweede want de papieren lasi alla euro. Da we make a foto maar die zijn nou een kleurenfoto. Sepsa, dit is naar de envelop. Okay. Dus if once man een plakka envelop boom of een tappa envelop boom, da papieren e go ini. En if you not op een cito geval, kan je opereren in dien in, dat je mij tegen dat lukt no mina mango in een box, im dienen opnieuw in. Oké. Dus anego na fa. Oké. Uno, die is na want de gemeenschapswerker voor Charlesburg, attack untakere naar de ministerie, ungona ding, zijn de una doen zo. Omoro overzichtelijk. Overzichtelijk. Als krivi spoedgevallen. Ja. Als krivi, want soms spoedgevallen, dan mi ontegi de man dat luko, once man nga een medisch inzicht, elkaar sumaning na SZF de naf paisma opnieuw, en moest aba bus disi. Want aba medisch inzicht, tashi nierdialyse of vleesboom of da man sabi, sana sito da kan zitten snel gidesma. Dus da ana abbemoeienis na disi. Disi na 60-plussers. Ja, na 0 tot 16 jaar en die na 17 tot 19. Dat na BZV. 59. Ja. BZV. If de man doing, if verkiezing, de man kan put om een bus pedesma kan stem. Zijn de na maar doet die. Dus dat me geeft aan, mijn onderschat ja een ghetto organisatie. Voor regering, me breedte die meer heb ghetto in Masabi, a vrouw sabi, me kennis gelijk daarin. Maar ze zijn niet zichtbaar. En if de bij de zichtbaar was, foto waaronder Densma Funo, ne fini. Ne kon aan bod voor de overheid. Dus een Satra, waar vrouw bel me, waar je attack mevrouw, dan was mijn telefoon, dan op telefoon. Attack lukumi wan belly mi ching op 3 mon en dan mag abi de man tak mi pai particulier SZF. Mi tak abon PD, mi tak wakti jacones da wa committee. Da mi ga meeting. Kalena wan news ma je pera want dat apply to regering. Luku so to sma je poti kalena wan news ma. Gewoon de tegen dat een particulier mi onderzoek voor ze hè. Zijn de een particulier vanaf ina bere dat a vorige regering met Taki Bayef mi karening min op agressief dat president Bouterse met Taki dat vanaf in de buik op 10 verzeker. Dus no de bezig voor luku sana a probleem. Want trouwens bel mi baka attack
al dien in om in stukken, de man tak dem dienen stukken opnieuw. Met tak senju papieren, door zeggen tak morofara. Dus dat na een probleem voor BZV. Daar schreef hij nog steeds Baso. En BZV, mina want taka geschiedenis, en wat heel mooi geschiedenis. Ja. Lijkt de man onderzoeking van BZV, Baso ontstaan. Baso nou was sa voor BZV. Nou was sa voor Baso. Of nou een team voor Baso. Oké. Mi takken na een vrouw, eerst self-reliance, ik kan gaan lukken. Self-reliance, daar hebben we op BZV. Dan mina wango moro fara, lijkt de man onderzoek saning. Mi arki meneer Schalkwijk, mina wango net tapu, net meteen toe. Dan gaan allerlei specificatie, mi nodig je uit voor Koina wijk, in de wijken, dat naar Rangu, Latour, Geersvleit, Kasaba Olo, welgelegen weg naar Zee, Charlesburg, naar de wijken, PVC, naar de Sma Elibi, maar moro dipi, drapen naar de kansenburgers, de meta ghetto. Ja. En mi tegen want to parlementariërs toe we luku van Dorosee binnenland, maar ook in een wijk in de uku binnenland de. Dus alle fasi we suku jepi. Une knap sei lek fabetaki ananami, maar mi geef aan. Sa epsa, de ma op mooie praatjes. De man op mooie praatjes, de man op mooie projecten. De man tak over COVID-gelden, de man tak over BASO-gelden, de man tak over voedselpakket, satron voedselgeld, satron voedselbon. Maar een gemeenschap, een burger, een ghetto, neem merken op. Tewe arki, dat we jere werkende. Des massa op een bedrijf, pover. Maar de mannen hoor rekeningen, des ma, san euroko schreef. Ze bevallen onder sociale zaken, bij de projecten binnen. Vandaag gaan de man figi alle projecten voor Atafra. Zelf des ma, te wans ma fidede, dat ik go naar sociale zaken, op bepaalde stukken, dat je kon je aanmerken en mee tapping. Vandaag aan de dag de potwan nieuws ma drapen, zei tegen des ma, als ma berik ba dus in ook kisa money. Zo mens onterend in een katakasandati. Mi actie pe a bewijs de. Mi wan vastlegging dat we wijziging kon. Dat tesma beri dene kies a money moro, a ondersteuning. En tenomi na ma kies een papier en het mooie daarvan is heer sociale zaken, sami actie, de mannen sap next factory, dus mina sap van vrouw kon tapo. En a registratie voor a bonus. Mo sorry wan chimpisi voor a bonus. A registratie voor een bonus. Wat registratie om mevrouw Mager te beroepen? Wel, met die grant aan dat je taking. Als revidentiebonus. Oh, oké. Mocht zien aan december bonus. Ja. Dan, uno, we gaan naar veld. Terwijl je een geluid, we gaan naar veld voor Luku Pedesma moest registreren. En moet tegen wansani, no one registratieplek de. Die den ghetto's. No more tak ghetto's, die uno na kansenburgers, maar dat is maar begrijp maar boom. No one registratieplek na de. Mi be donja, mi be knapja en mi be takken ba mi no herhaling. Registreer 400 sma. En dus maar be op moeite, maar ja, via minister voor Binnenlandse Zaken, de papieren gaan zien. De man legt uit dat we kiezen money. De man legt uit januari, we hebben wat studenten, dat deed niet toe. Dan me alasan sa de taki me brieven door. Me tak luku no januari, me alasan tap me app. Te no a money in lever. De man tak via DC, we gaan naar den DC tak den sap voor niks. En sa de man ik doe vandaag aan de dag die den ghetto's, te ades dat de man den sap soort uitleg de journal. Dat de mij tak omgaan in DC. A wiki samsa, mi go naar DC Zuid. Voor acties dat heb gebeurd. Maar deze is nog stap op de hoogte. Dus drapen je dat onder de antel. Ja. Want if
de man moest leggen uit Zeepsa. Dat de mensen nu gaan deze. En deze tak de nas op next. Precies zo naar voedselpakket. De man tak, im go naar arbeid. Mi go naar arbeid. De man tak aan het tron voedselpakket moro. Tron voedselgeld. Ineens aan het tron voedselgeld moro. Tron voedselbonnen. Mi tak, mi moest geteken. Je tak sociale zaken. Ik ga naar sociale zaken, ik tak pedens maar moest registreren. Want ik hoor ik aan de mi one day, te dat je maar bos kopen de, dat men dat kan jeng na alle de wijken. Na wan beleidsmedewerker, ja, voor minister van sociale zaken met taki, atak no, aan de jai moest de. Ik ga naar arbeid, ik tak arbeid, ik mopo arbeid tak na jade. Atak dem lukuja ergens in een gebouw. Zo je ziet vast van de man behandeld ghetto. De man behandeld in ghetto na fa. A president maakt een uitspraak over COVID, dus man moest registreren. Alle mannen maar registreren. Want wat dus maar zijn de mensen registreren, dus maar dat mine pot den ghetto's maar in probleem. Mijn president taki a make een overeenkomst voor bankwezen en mi go na alla presi, mi go na financiën, mi tak mi mag aba overleg sana a overeenkomst. Want if you look a bonus money, if this ma be op een bankrekening en moet tegis massa pot bankrekening na kies toe, want to apantus massa bankrekening, a bonus money na prati, dan this ma disi moon. If je bij op een bankrekening zijn een man, want deze man is ook op een werkgeversverklaring, maar je want dat sa afspraak sa aan make you want, zo aan je dus maar bij op een slapende rekening. En sabop sa, zo maar bij paya rente gids ma, leg des ma de eerlijk, uno aan des ma se knap se passie, taki, omdat te een probleem de, we go naar alle ministerie voor zo'n probleem. Zelf assemblee we go. Voor tegen de smaak sa epsa. Moederdag. Moet tegen no de man dat COVID groeit, armoede groeit ook. Armoedebestrijding na de, armoedevergroting ontstaat. Wa mama sen wan bericht gimi, a wan angre kiring en up next dem horen in lockdown. Mi sen wan gide parlementariër suma kan yep mi na wan pakket. No one reageert. Zijn de, omdat de mij feti, mevrouw Poki of minister Poki, suma te grong, nanga suma ne sani, de mane luku a volk. De mij fit nanga de schreef dan, mama sa abib ching ab angry. Mi senengi me of mine of adressi man. Oh, meneer mee. Meneer mee. Mi sen a app gang, atak ai, sen a vrouw kom. A vrouw go, mi tegi meneer Grand Tangi. Na zo wabi je poen schrijven, want de regering heeft fit naar de schrijven. Mevrouw Mergers, we gaan naar kababisi. You den na veldjes, ze zei, you na je team. Samus de kotak afundamenti voor overheid Granlanti. Kan je de kans arme burgers van een organisatie via karing, zodat de schrijf kan kiezen van kakabaka, dat de kan je poen de schrijven voor kan gomoro fara. Wat moet concreet gebeuren? Logo, sapsa, wat ugona. Zijn de onbelolo vrij. Als buurtorganisatie bij mevrouw Bien voor jeugdzaken, later die mevrouw Grauw, haar regering train uno, met alle documenten. Dus het is een probleem, dat probleem is de. De regering heeft train uno, dat we gaan naar veld, maar enthousiasme voor je libisma, je kondreman, dat je go. Maar, als de man bij doet een vraag, dat je stel, leg de man pour alla de ouders maar de pot in zee, leg de man dong dat de man abak kennis, leg de man kaart de man kom baka. Want no alla zijn na zo nieuwkomers. En vast van de hanteer de ghetto's maar aan de netjes. Samsa je op achterstand kinderbijslag. Die meneer satak net. U op ontnemen van ondersteuning voor voedselpakketten, sociale beperking. Mana beperkingen dat tel. Ik kan go luku. En altijd met nodig des maar uit. Kon na me in veld en me actie meneer. Sabe de ja.
Kom in een veld naar mij voor wat doe bezig naar een plan. En ondernemen van recht op gezondheidszorg. Dan was actie WHO, mijn actie de man met de money. Mijn actie WHO alsjeblieft. Soms we gaan Afrika. No, mina dina sranang. No, me Libi. If je sa a film voor Idi Amin. Mi de Idi Amin in systeem. So Idi Amin be vertel wa lo mooi sani. Maar if you look at film dat je ziet van we quiz na ondro en dat heb sa. Wa lo mooi taki en te de fasie dat de tak a regering be liep om een schuld. Dat is rariteit. You know wa mans maar you know wa ununa uma, una foru. You know wa investeer. Stop na asani want sami ik geef aan toe want den day mi go na minister voor volksgezondheid, mi na ben mamoro. En nou toe sa me si binnen volksgezondheid, mi na ben mamoro. Nam go na volksgezondheid, mi tak mi ap wan probleem. Te wan datra of wan specialist, no dwe roko na fasa a familie denki dat de mega medisch college. Ja. Pemi moest chara regering voor. En liefst volksgezondheid naar sociale zaken. De man tak mevrouw Luko drapen naar directeur. En de in een link voor volksgezondheid. Mina tek miteren voor het geven aan. Maar ze moeten afgestraft worden. Ik leg uit toe aan minister voor OW, want ze zijn beledigend geweest. Minister voor OW, jullie sabi om hem te esrip naar grond. Jullie sabi om hem met die pori. Desma bij de lockdown. Omdat mi also schreef besoen. Ja, bif pura stekker voor ijskas. If je een pura stekker voor ijskas, stroom en naki. Zolang je wat aan long, ijskas en ondooi. Ze heeft zanga meti, ze heeft zanga nyang. Dus ik vind dat we aanpak moest komen is beledigend die gemeenschap. Dus toesani a regering doet, a president beledig unulik uma. Moederdag, dat umasra na fesi na sorgunu, dus ana ap money voor lukunu, nanga mi wantegi a regering toe, a heer regering, u leg wa eet af. U leg wa eet af met tegunu, u leg a eet af nanga a volk. U leg a eet af nanga a bigi manalok toe. En een megrap nanga a bigi manalok toe. Omdat de man attackie schreef in de geschriften. Aan de hand van de man Euroko, Yoshi suma na de man. En mine shi liefde in de man. Mine sap na suma de man een deal. Mi wan sroto daarbij, futaki, ghetto man. Mine wan karaning ghetto man, dat u begrijpt, ghetto man. Ko moksi makandra, fuluku so kan doen. Uno, handtekeningen, of verzamel handtekeningen of pot desma na strati, maar dat is maar ik doe toegang voor tegenwoordig ding, omdat alles bond, even tegenwoordig is maar verwerkende klasse, maar uno no wans man de, uno dwing ba, maar wan duidelijke vastlegging dat if een probleem is, bijvoorbeeld de IMF samen leg uit, dat uno le ghetto, stong voor arki of eko mee naar a ghetto groep. En mi want tegi toe minister, mi sap suma tek a grond presi over. Mi want leggen uit dat wan president na Charlesburg, de man kering, lekwa RGD poli, une fassing. Want o op alle stukken. Oké. Laat me wel geven aan. Nee, dan hoe je een pistori dat die mevrouw Melgers. Ik hoop dat die wang lange anukonji na grupo disi, omdat die even arki na pistori, dan weet je dat die de kans arme abem chimoro moeilijk in na periode. En op chimoro. De abem moeilijk. Money no de. Mama, bori, papa sondro merki. Ja. Ategi mi am mek wan keuze want if baya merki gi ap ching de trap chino nyang. Ja. Armoedegrens, meneer Somoharjo, armoedebestrijding,
A armoedegrens, hey, met tegi, a hey. A sari fushi den tori disi. Okay. And I know, me hope that de man zijn karunu, want me put one brief vanaf november die president. Last aan de hand voor a situatie van Timus Board, a papa nanga tori, me put one baka, leka ma ontvangen no. Une kanga probleem, me kon nanga oplossing. Oké, dat we rap historie team mevrouw Melgers. Hoe je dat de regering de bezig naar een sociaal vangnet en voor ook een historie voor een subsidie tapu naar babyvoeding en naar babymerchie. Dus je koluko even sang kop samen moro van. En nee, uno herhalen. Uno herhalen, maar no itak wansan voor sociale vangnet. Een sociale vangnet de ome jari. Dus aan een wanjusani. Ja, maar en sociale zaken alla de sani. Nee, mijn lobby if once maar ik doe een sani like of na pas de ontdekking. Mevrouw Melgers, dat na bedoelen. Ik denk bedoelen bij de taki jokonja voor karta een probleem aan voor grananti carrière voor u kan fitu schrijven zodat de doelgroep kan kiezen naar occasie voor kan kismoro krakabaka voor kan gomoro. Dankjewel. Want een actie aan de regering toe, want we naar vrijwilligers, we kies benzine geld, nou we benzine kring, we naar vrijwilligers. Alla juro we klop naar Adoro. Met een probleem gevallen like de Shi. Lek van de regering voor toen. Vanaf meneer Finichan. De be roko nanga onu. Lek roko together. Una man go meet den ghetto. Kan de drapen toko. Alleen verkiezing ik kan waka vrij. Toch? Una man meet ghetto. Unu na den ghetto woman. Nanga de man. Nanga de massa we lay op. Voor do a roko. Lek ungoy na ghetto. Oké, nee, dan de regering zei dat die. Beste kijker, u heeft het gehoord. We hebben gesproken met mevrouw Harriette Melgers. Die opkomt samen met haar team voor de kansarme burgers in Suriname. En voor jullie een historie dat we hier dat die groep hebben ontzettend moeilijk. En dat we kunnen zien voor Gralanti, voor Kajepi dat werkelijk een groep die kan moeten uit naar armoedegrens.